Hoi, wij staan hier in Ljouwert, de haardstad van uw provincie Friesland. Een mooi plak voor de kick-off van Taalplan Friesk 2030. Ja, en we hebben er heel iets meer over. Maar wat is dat nou eigenlijk, Taalplan Friesk 2030? Kom maar mij, dan vertellen wij je er alles over. Het Friesk is ons skierber van de Friezen en van uw identiteit. Een taal om grutsk op te wijzen en om in te investeren. In 1980 werd in de wet vastgelegd dat het Friesk een verplicht vak was op squallen. Een boppenslag. Maar wat bad er in de praktijk? Wat doen de squallen echt met het Friesk? Om dat in kaart te brengen kregen de squallen fjouwerierlien bezitten van het onderzoeksteam van Taalplan Friesk. En tijdens deze bezitters kregen de squallen een profieltakent. Ja, en deze profielen lezen tussen F en A, waarin F het leegste is en A het heegste is. Maar Taalplan Friesk 2030 willen de provincie en het Rijk allebei in Friesland de kans jam om de Frieske taal te leren. Nee is dat er aan elke squalle een squalstieper keppelen wordt. Die zal de leerkrachten, docenten, de squallen en het squalbestuur ondersteunen om de ambities weer te maken om zo te groeien naar een hoger profiel. Maar er is meer stiepen. Alle onderwijsorganisaties en instellingen die het dwaande houden met het Friesk, gaat Taalplan 2030 als stip op de horizon. De provincie, AFOEK, CEDIN, VERS, Kunstwerk en Heilstenden. Omroep Friesland, SFBU, De Rug, onderwijsbureau SEMCO en de onderwijsinspectie zullen je hem helpen. Zo zetten wij ons provinciebreed in en investeren wij mijlkoor in de kwaliteit van Friesk onderwijs op alle squallen en onderwijsniveaus. Juist in deze geerwerking werden we mijlkoor de schouders eronder zetten. Zorgen wij voor het Fries van nu en later. Bestuur van het provinciehuis werd wij een afspraak gehad met commissaris van de Koning Arno Brok en deputaire Sietske Poepjes. Wat is nevens haren het belang van Taalplan Friesk 2030? Laten we naar binnen gaan, dan kunnen we het haren vragen. Welkom in het provinciehuis van Friesland. We hadden de deputaire ondertussen voen. De commissaris komt letter nog even. Maar we hadden een aantal vragen voor haar daaruit. En we hebben heel benieuwd wat voor antwoord had zij daarop had. De eerste vraag is, wat betekent nou dat Taalplan Friesk 2030 van jou persoonlijk? De instandhouding van het Friesk. Dat het Friesk als uw taal, die echt romsprutsen wordt in de provincie, en ik nog een beetje daarboeten wat om mij leidt, dat dat garanderen is. Dat dat bestaan blijft. Dat we net een obscuur dialect, wat leuk is, van Zuiderzee-musea-achtige dingen, wordt, maar dat we een libbende taal binnen. Ja, en dat kan alleen nog maar, nevens mij, als de toekomst, oftewel de baan, ik daarin regels. En dat taalplan is daar een perfect middel voor. Het is een stukje ambitie, 2030, taalprofiel A, zit er alledrie een wider nata, een roadmap, zoals de Anglo-Saxen zeggen. Dus ja, het budget voor mij, het in libben houden van een taal, mijn eerste taal. En ik denk dat het ook heel goed is voor het verskaat van de cultuur in Nederland, dat dit soort dingen bestaan blijven. Ja, het is hartstikke mooi om te horen wat het voor jou persoonlijk budget. Maar wat budget nou Taalplan Friesk 2030, nevens jou, voor al die banen in Friesland die nou op squallen zitten? Ja, ik denk een stukje verskaat, een tikje flexibiliteit. Dan krijg je meerdere talen die aanbieden worden. Er wordt hij leert om daar maar te biatsen, om daar vaardig in te worden. Het is hartstikke mooi om orenvakken zoals skiernis of idrijkskunde in het Fries aanbieden te krijgen. Engels, kinder ik mooi bij. Kortom, dan wordt in die brein flexibeler. En ik denk dat dat ik wat over die broodhouding zei. Er wordt misschien wat meer betrouwen in alles om die heen, omdat je meerdere talen spreekt, meerdere klanken letterlijk kist. Wat denk ik goed is dat de masters en de juffen meer in contact komen met andere masters en juffen die ik ondervinding hebben met deze vorm van onderwijs, Fries, Nederlands, Engels, in hokkervakken. Dan wil je denk ik weer een betere master of juf van, maar ik ben net een pedagoog, dus ik ken er een denkfout in maatje. Ja, en wat ik zelfs denk ik mooi is dat die ondervinding die wij hebben met meertalig onderwijs
En daar mooi mee omgaan, daar kunnen wij oormasters en juf van Boeten-Friesland ik nog wat van leren litten. Hoe ze dus onderwijsjank is met meerdere talen en hoe ze dat als een rijkdomsjank kist en net als een behouding. Dus het is één grote boppenslag, zowel voor de band, voor de masters en de juffen, denk ik, als voor de rest van Nederland. Dus het vak Friesk, een integrale aanpak van het Friesk en dan vanuit een meertalig ergpunt. Ja, dat denk ik wel. Als wij het goed doen en goed brengen, dan heeft elke ieder wat aan. En het zou zelfs zo wijzen kunnen dat je, nou stel je voor je bent in je Zutphen, dat je er haast nog op steen moet dat je bent niet Friesk op squallen krijgt. Want ja, je wordt er meer roender mees van. Nou, hartstikke bedankt voor jouw mooie antwoorden. En jou pakken de commissaris nog even in het nekveld. Absoluut, die pakt echt eens in nekvel, want die had ik wat mooie Friesk, net zo'n ambitie en die had je er wel wat toe te vertellen. Tegen dank. Graag gedaan. Ha, ik heb de commissaris in zijn nekvel pakt. En ik zal hem vragen, het taalplan Fries commissaris, wat houdt dat voor jou in? Van mij houdt dat in dat er een mooi plan ligt voor het onderwijs. We hebben verder maar kennen. En nou is een plan in, maar het gaat er feitelijk om, is er energie, komt er energie los en kunnen mensen er echt willen bij krijgen bij het Fries. En ik hoop je dat dat zo is. Nou ja, zinnen en willen kunnen volle tillen. En dan de laatste vraag, het Fries, wat houdt dat voor jou in? Wat doet dat met jou? Nou, Sietske, van mij is het, doet ik in Friesland kwam te wennen, wie ik 20 hier. En ik ga nu de kaart maken om het Fries actief te leren. En voor mij betekent dat tago, in de kunde komen, maar nieuwe mensen. Het had een soort, echt persoonlijk voor mij, betekent, maar dat ik in de kunde kom ben met het Fries. Daardoor had ik echt meer leefd ontwikkeld voor taal zelfs. En ik houd van uw taal. Het Fries is echt mijn taal. Het is echt een onderdeel van mijn identiteit. En den jongen is het zo dat het Fries qua taal, idioom en qua inhoud zo'n mooie, rijke taal is. En doet iets wie ik op cursus bij de AVO, bij de Emma-kade, in nog een wat oud-vreemdige winkel van de AVO. En als ik dan nou zag hoe modern alles is bij de leermiddels en hoe volle vierde wij binnen en het Fries is fun en het Fries is leuk. En dat hoop ik echt dat mensen dat oornemen en zorgen dat het een wichtig part is van uw identiteit, uw cultuur en uw inleven Friesland. Dus ik hoop je dat dit taalplan een nieuwe impulsie aanzet om dat wichtigste van het Fries en dat is de kwaliteit van het onderwijs. Tegen dank, commissaris, nou joh, jij het wel. Zinnen willen, kunnen volle tillen, fun en toekomst van uw mooie Fries. Zet hem op.